weg met die eenjarige bloeiers. Nu aandacht voor de soorten die ons elk jaar opnieuw verrassen. De vaste planten. Het overgrote deel hiervan is sterk en komt jaarlijks nog mooier terug. Tenminste, als je ze goed verzorgt. We kennen ze allemaal wel, van die mooie volle borders met volop kleur en heel veel diversiteit aan vaste planten. Vaste planten zijn super gemakkelijk voor elke tuin. Zoals deze mooie pioenrozen die bijna op het punt staan om open te gaan. Ik neem jullie mee in de wereld van vaste planten. Dit is een hele bekende vaste plant, de vrouwenmantel. Je ziet het al, deze heeft een mooi, zacht groen blad. En dadelijk aan het einde van de lente, begin van de zomer, komen hier hele mooie gele bloemetjes aan, waar je heel erg lang plezier van hebt. Vaste planten zijn er in heel veel soorten en maten. Zoals deze bodembedekker, het steenkruid. De diversiteit is echt enorm. Hier staan 2 soorten gemixt. De Nepentha en een geranium. We kennen de geranium allemaal als eenjarige zomerbloeier. Maar hij is er dus ook als vaste plant. Ook voor richting de herfst zijn er genoeg vaste planten te vinden die dan juist extra mooi zijn. Zo kun je een border aanleggen waar je 4 seizoenen lang plezier van hebt. Hier zie je de sedum opkomen. Hij is al vrij groot, maar hij wordt nog hoger. En dan komen er mooie schermbloemen in, dadelijk in de herfst. Deze vreemde vogels wil ik jullie niet onthouden voor in jullie borders. De alliums. Deze vallen niet onder de vaste planten, maar dit zijn verwilderingsbollen. Dit is dus 1 keer aanschaffen en elk jaar worden het er meer en meer. En kijk nou zelf, wie wil dit niet in zijn border ertussen? Heb je veel schaduw in je tuin en je denkt dat groeit bijna niets? Ook dan zijn er genoeg vaste planten te vinden die die hoek extra mooi maken. Zoals hosta's, heugera's en varens. Ook hier is weer een heel grote diversiteit in te verkrijgen. Hosta's behoren tot mijn favoriete vaste planten. Ze zijn er in heel veel soorten en maten. Van klein tot groot, van donkergroen tot blauw-grijs en zoals deze tweekleurig. De diversiteit is enorm en ze zijn zelfs geschikt om in potten te zetten. Zo zie je dus dat je door verschillende soorten te combineren een mooie, schaduwrijke tuin kunt hebben.